Welkom bij Beeldbreak. Vandaag gaan we het hebben over de re-release van Final Fantasy IX. Boys from the past, join in yours and mine. Na 15 jaar komt hij eindelijk echt opnieuw uit voor op je mobiel En PC. en PC. Naast mij zit een diehard fan van de series. Vertel eens even waarom jij nu zo opgewonden bent. Nou, in 2001 kwam dit spel voor het eerst uit. Ik was toen 7 en dit was eigenlijk het eerste spel wat ik speelde. Voor mij is dit het beste deel en heel veel andere mensen vinden dat ook. Van Final Fantasy. Ja, van de hele reeks. Maar vaak wordt dat een beetje overschaduwd door de populariteit van Final Fantasy 7. Maar wat vond je nou zo mooi aan de stijl? Met allemaal kleine, een beetje Franse, Italiaanse dorpjes. Daar hebben ze toen ook inspiratie uit gehaald. In de latere delen van Final Fantasy en ook in wat eerdere was het thema nogal rondom moderne technologie. En in Final Fantasy 9 is het meer steampunk. Iedereen heeft een zwaard of een staf of iets of zo. Daarnaast vind ik de personages heel goed. Er zijn 8 personages in het spel en ze zijn allemaal heel divers. In leeftijd, maar ook in ras. En dat is best wel uniek in de hele reeks. Nou, je hebt er ook een aantal figuurtjes van, hè? Ja, nogal. Ja. Wat is jouw favoriete figuurtje? Nou, mijn favoriete karakter is Vivi. Dus eigenlijk elk beeldje van Vivi is mijn favoriet. Maar het leukste vind ik eigenlijk... Ik denk dat ik deze vind. Dit was een figuur uit een diorama-reeks. Hier zijn 3 varianten van gemaakt. Van scènes uit het spel. Er zijn ook eigenlijk niet zo heel erg veel figuren. Omdat bijvoorbeeld Final Fantasy 7 zoveel meer populairder is daar zoveel meer van. Goh, was maar voor mijn favoriete spel zoveel figuurtjes te koop. Ja, precies. Die moet je maar zelf maken. Als u wil weten wat mijn favoriete spel is, klik dan hier. Maar nu hebben we het heel erg over de personages en de verhaallijn en zo. Ja. Maar ik bedoel, speelt het ook lekker? Het is een vrij rustig deel en er zitten ook een aantal hele trage momenten in. Vooral de gevechten zijn heel langzaam. Bij die nieuwe versie die nu uitkomt, hè, versnelt die het spel dan niet een beetje of zo, hoop ik? Er zijn een aantal functies die worden toegevoegd. En een daarvan is een soort van high-speed functie. De gevechten zijn in een active time battle system, zo heet dat. En dat betekent dat je karakters moeten wachten. Er is een balkje en dan, als die vol is, dan pas is je personage aan de beurt. Dat is ook de reden waarom ik gestopt ben met spelen. Want ik vond het heel erg traag. Elke keer als je met een gevecht begon, had je eerst zo'n heel lang introductiefilmpje. En dan zie je de enemy en je ziet je team. En dan Ja. kun je eindelijk vechten. Ik zou het wel opnieuw willen proberen als dat verbeterd zou zijn. Het zou kunnen dat er ook een auto-save functie in zit. Dat zou het spel ook een stuk versnellen. En ook iets over dat ze achievements willen gaan toevoegen. Maar het is ook moderniseren van een spel. Nou, daarnaast is het spel grafisch verbeterd. Ze hebben ook een anti-aliasing filter, doen ze eroverheen. Het menu, de dialoogschermen en dat soort dingen, die hebben ze ook verbeterd. En ook in de gevechten zelf ziet het er wat beter uit. Maar wanneer komt die uit en hoeveel gaat het kosten? Nou, dat is nog niet bekend. In de trailer zien we alleen maar hoe ze het spel mooier hebben gemaakt. Of eigenlijk kleine stukjes daarvan. Wat wel bekend is dat het spel zowel op Android als op iPhone te spelen is en ook op PC. Maar wanneer en hoe duur het gaat worden, dat weten we nog niet. Of deze re-release echt zo fantastisch is, daar moeten we nog achter komen. Ik ben vooral blij dat het spel even de aandacht krijgt dat het verdient. In de periode dat zelfs Final Fantasy 7 een remake krijgt. Zouden jullie deze uitgave van het spel willen spelen? Laat het ons weten. Tot volgende week!